Hey, welkom bij een nieuwe video. Het gaat verder met de planning van onze zelfbouw. En mocht je de planning niet heel interessant vinden, we hebben heel veel video's en vlogs over onze reis door Europa. Van de Canarische eilanden tot het Noordkaap. Kijk maar, misschien vind je andere video's leuk. En als je de planning wel interessant vindt, dan ben je hier aan het juiste adres. Want het gaat nu verder met de planning van, van het woongedeelte in onze zelfbouw. Hoe komt het eigenlijk dat we zo'n bijzondere camper gaan bouwen? Het is toch een apart ding. Je ziet ze niet vaak. Echt een vrachtwagen met een grote wooncabine achterop. Maar geen vierwielaandrijving. Geen expedition vehicle. Maar een soort camper in de vorm van een vrachtwagen. Dat komt... Ja, onze naam is RVing Europe. RV, Amerikaans-Engels voor Recreational Vehicle, afkorting. RVing, het doen van het kamperen, zeg maar. RVing Europe in Europa. Dus echt die luxe van een Amerikaanse camper met alles erin. En dan toch mobiel zijn en onderweg zijn. Dat willen we proberen in onze zelfbouw te pakken. We hadden natuurlijk onze Concorde 2 jaar en die hadden we ook zodanig omgebouwd dat we autark waren. We hadden zelfvoorzienend van stroom, heel veel water mee en alles erin wat er maar in paste. Heel veel luxe hadden we mee en dat willen we dus nu met een groter model. Met onze Atego, 12 ton vrachtwagen. Vandaag gaat het om het woongedeelte, dus eetkamer, woonkamer zeg maar. En als je kijkt, een hele grote zithoek. Maar ook een klein tafeltje erbij. We zitten voor het eten natuurlijk aan tafel. En voor de rest van de tijd hoeven we niet aan tafel te zitten. We willen wat minder gaan werken als we op reis zijn. En als we niet op reis zijn, dan gaan werken. Dus een beetje scheiden van elkaar. En dus hebben we niet zo vaak een tafel nodig. En het idee was, als je eet of als je werkt, dan kun je rechtop aan tafel zitten. Heb je misschien een houten stoel of zo. En als je van een wandeling terugkomt, dan mag je ook lekker op de bank hangen. Vandaar zo'n dubbel, dat we alle twee willen. En dan hebben we toch maar één houten bank, waar je aan zit. En daar past er maar één persoon op. Dus dat is echt, de één zit op zo'n houten bank. En dan kun je dat ook wel comfortabel maken. Een beetje met een ronde leuning. En de ander zit dan toch aan het einde van de bank. Sofa. Misschien dat we aan het einde van de bank, van het sofagedeelte, ook een rugleuning maken van hout wat je opklapt of iets. Dus als je dan aan tafel zit met z'n tweeën, dat iedereen een leuning heeft. Daar moeten we maar kijken of hoe we dat kunnen oplossen. Maar als we dan twee houten stoelen pakken met een tafeltje, dat gebruiken we te weinig dat het echt zin maakt. En we gebruiken dan wel heel veel ruimte in dat woongedeelte voor tafel en bank en stoel in plaats van een groot bankstel, zithoek. Dus vandaar zo'n rare combinatie van tafel en één houten stoel, zeg maar. En dan de rest gewoon een zithoek. Misschien dat we nog een heel klein tafeltje in het midden zetten, chips erop leggen of zo. Dan moeten we maar kijken. De houten bank, daar komt een lade onder. Dus dat wordt weer onze pantry, onze etensvoorraad voor de keuken. Dat is vlak naast de keuken, dus je komt er goed bij en de ruimte is goed benut. De bekleding van de bank zal wat anders worden. Niet zo'n raar groen wat ik nu gekozen heb. Maar voor de kleur weten we nog niet. We hadden in de Concorde de hele bank stil opnieuw genaaid met vrij witte of ivoorkleurige stof. Dat willen we ook weer zelf doen. Maar qua kleur misschien iets donkerder. Want ja, het wordt toch wat sneller vies als het zo wit is. Naast de koelkast of tussen koelkast en woongedeelte hebben we nu een muur geplaatst. Dat heeft een voor- en nadeel. Aan de ene kant scheidt het een beetje de keuken en de woongedeelte van elkaar. Maar het drukt ook een beetje... Maakt ook een beetje wat kleine ruimte.
Dus dan moeten we maar kijken of we dat zo doen. Of zonder muur. Of nog smaller, dat je de koelkast meer ziet. Maar het idee daarachter is dat je daar tegenaan kunt leunen. Zeg maar tegen de koelkast aan. En dan heb je 3 ramen waar je naar buiten kunt kijken. Dus als je ergens mooi staat, kun je mooi naar buiten kijken. Dat is het hele idee met die 3 ramen aan het einde. De andere persoon, ja, als je ergens op de bank zit, heb je altijd een raam in je rug. Dat is ook niet heel erg, maar als je tegen de koelkast aan zit, dan heb je dus mooi uitzicht. En vanaf de tafel heb je ook mooi uitzicht. Dus er kunnen 2, ja, zoiets. Onder de bank, helemaal aan het einde, kunnen we misschien de dubbele bodem openen. En dan hebben we een soort kleine garage onder de bank. Daar moeten we maar kijken. We hebben al aan de voorkant onder het bed een grote garage. Dus opbergruimte hebben we wel genoeg. Verder qua indeling, dat is zo'n beetje wat we nu van plan zijn om de cabine zo te bouwen. Helemaal vooraan een groot bed. 1,50, 1,60 breed. Misschien nog een bovenkastje hier en daar. Dan een grote badkamer. En die deur van de badkamer hebben we nu toch ietsjes veranderd. En ook de keukengedeelte, de oven en de lades hebben we omgewisseld. Want nu kunnen we de onderste lade in de keuken is helemaal geen lade. Maar dat is een lade voor schoenen toegankelijk vanaf de ingang, zeg maar. Dus dat kun je openen, 4 paar schoenen erin doen en weer dicht doen. En dat kost je 1 lade in de keuken. En als je de badkamerdeur opent, sluit je daarmee het ingangsgedeelte af. Als je badkamer dicht doet, open je zeg maar de ingangsgedeelte. Dus je kunt het nog een beetje scheiden van elkaar. Woongedeelte, ja, als je thuis bent of zo, dan kun je badkamerdeur open laten staan. En dan heb je een soort windvang bij de deur gewoon nog een keer afgesloten. Misschien dat we dat zo doen, misschien ook niet. En onder de hele camper hebben we een dubbele bodem gepland. Dat is niet vaak bij zulke grote voertuigen. Al die expedition vehicles, die hebben geen dubbele bodem eigenlijk. Maar wij willen dat wel. Dan zijn gewoon de watertanks en al de elektronica onder de vloer. We hebben 1 gladde vloer, geen trappen erin of zo. En heel veel opbergruimte. Vinden we gewoon handig. Qua raam. Het zullen hele grote ramen worden in het woongedeelte. Dat je ook gewoon goed naar buiten kunt kijken. En waarschijnlijk wordt het ook echt glas. Want er zijn een aantal fabrikanten die maken glazen ramen voor campers. Dan moeten we maar kijken welke we echt leuk vinden. En die moeten we dan maar pakken. Moet natuurlijk wel betaalbaar blijven. Maar qua isolatiewaarde en ook geluidsisolatie zijn glazen ramen gewoon veel beter dan kunststoffen ramen. Ja, en dan gewoon een maat wat heel groot is. Gelijk boven het bankstel moeten beginnen. Dat je goed naar buiten kunt kijken. Dat je gewoon je een beetje in de natuur voelt als je ergens mooi staat. Ja, dat is zo'n beetje de planning waar we nu bezig zijn. Hopelijk vinden jullie dat leuk wat we hier delen. Maar ik heb al een aantal reacties gezien dat jullie het wel leuk vinden. En dan is het gewoon mooi als ik dat kan delen met jullie. Maar zover in deze video dus. Heel erg bedankt voor het kijken en ja, graag tot de volgende keer.